Indonesië, mijn geboorteland. Het mooiste eiland waar de zon heet brandt. Het zoete fruit, de rijpe durian. Kronjong muziek en zachte gamelan. Het warme land waar ik zoveel van hou. Ik zing dit lied zo graag alleen voor jou, omdat ik dan een beetje bij je ben en zo mezelf